Ja, ik ben boer Nito en ik zoek nog een leuke boerin. Jullie kunnen allemaal schrijven naar mij. En ja, misschien hebben jullie wel interesse om bij mij op het boerenland te komen leven, ja. Ja, ik ben al heel lang op zoek. Ik woon nu nog met een zoon en ik zoek eigenlijk nog een leuke moeder voor mijn zoon. Ja, hij is net 30 geworden, dus dat valt wel mee. En ja, ik zoek gewoon een leuke boerin die hier heel veel wil komen doen op de boerderij, dat ik het wat makkelijker krijg. Hè. Ik heb kippen, ik heb een hele kippenfarm heb ik. Ik heb een paarden heb ik, ja, ik heb paarden. En ja, ik heb van alles gehad heb ik, maar ik zoek nou eigenlijk nou nog een leuke boerin. Met een flink voorkomen. Ja, ik lag als een boer met kiespijn, hè. Ja, ik ga nu naar een kippenstal en ik ga even de kippen allemaal eruit halen en die moeten gevoerd worden. En dan ga ik eieren rapen en dan, ja, dan heb ik weer even weer wat werk. Dus ik zoek een vrouw die ook van kippen houdt. Dus, hè, Pokkie? Ja. Ja, daar kom maar eens mee met papi. Hè? Kijk, dat is de haan. En de haan, ja, dat is wat ik ook wil. Zo. Dan kom maar eens mee. Nou, kom op kippen. We gaan even voeren. Dan kom op. Dan kom op. Hoppa. Hallo. Oh, dames, kom op. Hallo dames. Ja. Kom maar eens hier, zo. Huh? Ja. Nou, jullie zijn geen kippen hoor. Nee. Zo, pok, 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 pok. Kom hier. Rex, Rakker, kom hier. Pok, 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 pok. Ja, dat zijn mijn kippen. Nou, dan moet ik dadelijk nog even gaan rapen. Hè? Ja, kom op, alle kippen eten. Zo. Zo. En dat is mijn haan, ja. Die dekt al die vrouwen, ja. Dat doet hij. Het is een hele geile haan, dat wel, ja. En een hele arm. Zo. Nou. Goed eten en dan kunnen jullie ook weer goed eieren leggen, hè? Ja, hè? Hé, hey, joh. Ja, dat hoeft niet weg te gaan, hè. Normaal ren je ook niet weg. Zo, dan gaan we even de eieren rapen, hè? Ja, dat is altijd het meeste werk, 's morgens, dat eieren rapen. Jo, daar ligt er een. Jo, daar liggen er ook weer twee. Ja. Ah, daar ligt ook weer een ei. Ja, ze doen goed hun best hoor. Dat doen ze wel. Ah, daar liggen er vier. Ja, zo gaat het. Dat is morgens altijd heel veel werk hoor. Dat eieren rapen. Zo, dat zijn er weer negen. Ja. Zo, poe. Nou heb ik toch wel even pauze verdiend, denk ik. Poe, poe. Dat is altijd veel werk, morgens, dat eieren rapen. Ja. Maar ja. Hé. Hey. Zo. Zo, dan gaan we even de paarden voeren. Ja. En dan heb ik het weer ver gehad en nog even schoonmaken die zooi. Want die scheiden me toch een hoop bij elkaar, jongen, dat is echt niet normaal. Nee. Maar ja. Ja, ik zoek nog een leuke meid voor hier op de boerderij. Ja, een leuke moeder voor mijn zoon. Ja, hij is net 30 geworden. Dus je zoekt nog een leuke zoon, een leuke moeder. Ja, ah, joh, ik heb volgens mij, ik weet niet wat het is, maar ik heb er ook een jeugd op mijn ring. Hey paarden, ja, het is een zootje hier, het is allemaal nat, maar ja, dat krijg je in de winter. Ja, ik moet even wat hooi op de kar doen. Ja, zo gaat dat in het boerenleven, hè. Dat is allemaal voor de boerin die moet het dadelijk gaan doen, hè. Ja. Kijk, als ik dan een leuke meid vind, dan kan ik op de bank blijven liggen, hè. Want daar gaat het zich natuurlijk om, hè. Je moet gewoon in hebben die keihard werkt. Ja, in de zomer lopen ze boven op de wei, hè. En nu lopen ze hier, hè? Ja, het is winter en dadelijk gaan ze weer naar binnen. Dus ze lopen nu even een paar uurtjes buiten. Dan kan ik de stallen schoonmaken.
En dan, ja. Dames. Kom op. Kiekeboer. Ja, ik heb ook humor hoor. Kiekeboer. Ja, het is... ja, die Yvonne die meent dat maar dat ik dat zomaar ga doen. Hè. Dat moet wel een leuke meid zijn natuurlijk. Hè. Dat moet wel een leuke meid zijn. Hè. Een jaar of 30, 35. Ja, mag ook wel 30, 55. Dat mag het ook wel zijn. Ja. En dan zullen we eens kijken of ze hard kan werken, hè? Dat ik op de bank kan blijven liggen. Hè? Want ik heb het een beetje wel gehad, hè Sandy? Hè? Ja, hij is ook al 14 jaar mijn hond. Hè? We zijn allebei wel toe aan pensioen, hè jongen? Keihard werken, hè? Keihard. Ja. Ja, kijk, en dan gooi ik dat hier op de meskar. En dan ga ik daarop en dan stamp ik dat aan. En dan krijg ik er veel meer mes op, hè? Ja, ik zit wel graag in de stront, hoor. Kijk, dan stamp ik dat zo mooi aan. Dat is net of je druiven aan het trappen bent. Dan krijg je alleen wijn en dan krijg je gewoon een strontmassa. Ja. Zo. Ja, zo gaat dat in het boerenleven, hè. Ja. Dan krijg ik er veel meer op die strontkaart. Zo gaat dat. Kijk, en dan zoek ik nog een flinke boerenmeid. Met een beetje gewicht, mag wat overgewicht zijn, hier over die stront ligt te rampelen. Die zoek ik ook, ja. Zo. Nou, dan kan er morgen weer een hele hoop bij. Hè? Zo. Dat was het dan allemaal weer. Zo. Hè? Zo. Ja. Hè, Sandy ook? Ja. Sandy ook. Eten geven weer. Ja, ik heb nog een broodje over en dan krijgen ze altijd wat knallen, weet je wel. Vinden ze wel lekker. Pokjes. Ja. Ja, zo gaat het in het boerenleven. Er wordt gewoon niks weggegooid. Ja, zie je wel, alles is hier eens. Ja, de kippen, alles. Ja, hier, nou, dan krijg jij ook nog wat. Daar. En jij nog wat? Ik had nog ergens een rondje. Oh, daar zit er nog een, zo. Ja, ik had vroeger schapen. Zo, pok, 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 hè? Ja, ja, zo gaat dat hier, hè? Ja. Zo, nog meer? Nou, ja. Zo, ja. Handje de voorste. Ja, dat is, daar, die loopt daar, Handje de voorste. Zo, zo. Zo, hè? Zo. Ja, zo gaat het in het boerenland leven, hè? Ja. Ja, zo gaat dat gewoon. Ja. Ja, ik ben nog wat proper van mezelf. Binnen, buiten niet zo. Maar binnen ben ik nog wat proper. Ja, dan moeten de schoenen die moeten schoon zijn. In het zuidelijke van Limburg. Ja. Zo. Nou, dan kom je naar binnen, jongens. Dan gaan we het kastje dicht. En schrijven maar, dames. Schrijf maar naar boer Nico. Ja. Ja, ik weet niet wat dat is. Ik moet toch eens even naar de dokter toe. Ik weet niet wat dat is, maar ja. Ja, dus dan kunnen jullie gaan schrijven aan boer Nico. Boer Nico, die mij leuk vindt. Ik zoek gewoon een leuke, spontane boerenmeid met een paar flinke uieren. Dat mag je er wel bij zeggen, ja. Ja, ik wil wel een paar flinke... Want als boer wil je toch wel in je hand hebben, hè? Ja, dat wil je wel, ja. Ja, ja, dat wil je wel. Kiekeboer!